iepenloft van de Harkema speelt een stuk over Simke Kloosterman. Zij weer de eerste Frieske schrijfster die het ek publiceren. En daar maken ze een iepenloft stuk over in de Harkema. Het is een hele eer dat de jury mijn werk bekroont met de Simke Kloosterman-prijs. Ik ben er tegen geweest mij, maar ik moet je hem eigenlijk eerlijk bekennen dat ik te min weet van Simke Kloosterman. Waar in de goede giet, wie is Simke Kloosterman eens? Simke Kloosterman wie een van de eerste Frieske schrijfsters die het ek publiceren waard. Ze waard binnen in Twiesel in 1876 en schreun in haar leven zowel poëzie als proza. Sint-Wurg wordt één keer in de 3 jaar de Simke Kloosterman-prijs uitreikt voor het beste Frieske bennenboek. Voor de Harkema is dit genoeg reden om over het leven van Simke een iepenloftspul te maken. In een heel veel aan dat alleen de meesten, maar in haar droom waren heen te gaan. En dat de geur van de wietbeplomde twiegen door de Zuidwind over het wierde geer waait. Wen het een heel mooi prinsesje in een prachtig kasteel. En om eens toe, hè? Ja. Moest dan net met die oren bij een polstok springen? Ach, binnen het dwart ben en ze begreep me dus net. Hoe komt dat zo? Nou, ze raten en vjocht je altijd aan zo. En daar hou je toch net van? Ik mij wel met je Hans van doen en een bjatje. Meesken, allegear van harte welkom bij het Simke Kloostermanhuis. Ik neem aan dat je hem allegear heel dicht onder de hoed van Simke zit op dit moment. En dat je hem allegear staat te popelen om het heilige der heiligen te betreden. Naast het feit dat Simke natuurlijk een beroemde schrijfster, Fries schrijfster, hier zijn nog volle meer talenten. Ze mocht ook heel graag spelen. Piano wie je vooral het ding, maar ze kon ook heel goed orgel spelen. Wij gaan uit van Simke haar leven. En dat is wat oors als Simke haar literatuur. En Simke had die literatuur wel maken en wij broeken die in dichtvorm. Die bepaalde scènes onderstreken het, zeg maar. Dus de dingen die ze zelf schreeuwen had, die jest dan op de achtergrond. En die gaan dan over dat wat ze beleven had of dat wat het gevolg is van wat ze beleven had. En ik denk dat het daar toegankelijker van wordt om het zeg maar, gewoon te houden, want uiteindelijk wie is echt maar een gewoon mens. Waarom denkt dat ik altijd voort ben? Waarom denkt dat ik altijd in het hokje naast de moeder sliep? Ik weet heel goed waarom je altijd voort bent en waarom je altijd in het hokje lijst te sliepen. Dan les never in het hokje te sliepen naast die moeder. Dat is die liefde. Maar die moedercomplex. Ik ga hier scheert. Nee, dat scheert me nog van, is dat? Hou op! De douwe. Wat wie het lied zei misschien. Ja. Ik heb me net over het algemeen net een heel sympathieke vrouw daar. Volgens mij was ze enorm perfectionistisch. Zo alles zelfs regel je. Ze wou net dat er iets verkeerd ging. Zelfs de begrafenis had ze versnijn. Dat maakt echt een lied zwief geweest. Ik ben net heel erg lang. Ja, maar hier is die jurk toch krekkeltje, dat wie echt is, hè? Ik zie de rode krinkels. Zo die eerst in het dorp en ik wil van, hey Simke Kloosterman, ik dacht dat dat een man wie. Ik ken het alleen maar van de Simke Kloosterman paard of waar wie dat dan. Dus ik denk dat wel bij een peer of bij een soort mensen wat eigen iepen die zelfs van, oh wie dat dus een scrooster en oh nou. Ik hoop dat ze bij het stuk wij komen en zeggen van, goh ik weet nou wat meer interessant, ik wil er meer hoe weten ze. Maar dat had ik nog zelf ik wel. Ik wist er eigenlijk niet zo veel van, maar het is wel interessant om er nou iets van te weten. Heel nou, hier zijn in de tuin en in het huis omrennen. Dat vind ik wel leuk. Dat lietse bankje daar, ik vind het een machtig rol. Ik is heel diep in het leven van Simke. Daarvan wordt het echt een achtbaan van emoties, zeg maar zeggen. Het is leuk, het is verdrietig, het is verrelen, het is blij, het is woedend. Ik ken en wil net langer zwijgen. Toch eens briefwisseling had je het zes kon kennen en ben al heel nauw in de besnijing van jouw rekken. Jouw schroon, jouw taalgebroek. Het is correct als ben je nu zien in. Ik ken jou amper en toch viel ik een innerlijke zuiverheid als Boppe iets in de jaren dat ik leef. Had ik nee een vrouw taal in mijn het. Ja. Maar jou hadden wattelen. Ja. Jou bent een vrouw die mij vol slijmmeidje kent, omdat uw zielen één en dezelfde taal spreken. Maar ik ben vol ouder als jou. Wat maakt het dat nou uit? Ze waard net ervaren als een warme vrouw, maar als het haar gedichten leest, daar broekt ze wel allerhande woorden in die van mij aanjouwen dat ze wel degelijk warmte in haar hier, alleen als ze leert het net zo vol als je. Op Harkema hebben we
2 stikken dienen over mannen die hun net bedemmen konden. En geen stjerdatum? Nee, allemaal niet. Nee. En dit is een verhaal, dat is geen spektakel, maar het is wel een emotionele reis door het leven van een hele bijzondere vrouw. Met Joris lezen. Hoe recensie dat die vreselijk door de uitkwarken van Eeltje Boters Volkertsma in je boek het jubileumskreun had. Een zwart-wit roman neemt het. Vrij van dramatiek. Simke leeft in een dromenfantasie. Oh, ik haat je die man met mijn hele het. Het is misschien beter dat ik de Pinnedel is. En Friesland net even veel met het werk van mijn hand. En die lauwe kranten, die zet ik ek op. Fantastisch, echt geweldig. De muziek, het spelen, het wie niet wordt mirakels. Ik ben echt 100% meevallen. Ik vond het prima. Nee, het weer prachtig mooi. Ja. Het is wel heel oors tabak, hè? Nou ja, het maakt eens een keer wat doorgestaan. Ja. We zitten iedere keer in de jaren maar ik het wat doors. We wisten er net vol van haar net. Maar dan zat ik het van Jan op pensioen, vond ik het een geweldig stuk. En ja, dat die mem had de dochter Sabotine Tangen hier. En dat, ja, ik vond het gewoon geweldig.